Ja, heel erg. Het is voor ons natuurlijk met Nederland en basketbal altijd heel ver weg geweest. En nu is er eigenlijk een reële kans dat we daarheen gaan. Dus dat is wel heel spannend. Kun je eens een beetje omschrijven hoe reëel die kansen zijn en op basis waarvan je dat baseert? Ik denk dat de kans vrij reëel zijn. Zeker omdat wij op dit moment tweede van Europa zijn en laten zien dat we eigenlijk wel met de top meedraaien. Met het WK verliezen we van de wereldkampioen en de vieze wereldkampioen in de pool van hun maar met 1-2 punten. En doen we het eigenlijk internationaal gezien gewoon heel goed. Dus ik schat onze kansen best wel goed in. Als ik jou 10 jaar had geleden gevraagd en gezegd dat je over 10 jaar naar de Olympische Spelen zou gaan, wat had je dan gedacht? Dan had ik je waarschijnlijk voor gek verklaard. Ik ben vaak heel realistisch en misschien voor heel veel mensen misschien wel een beetje negatief. Maar ja, kijk, 5 tegen 5 basketbal. Nederland is natuurlijk niet zo groot en hangen we eigenlijk ergens aan de middenmoot, een beetje onderaan. En halen we het eigenlijk nooit. En nu is opeens 3 tegen 3 heel groot aan het worden. Opeens Olympisch en daar doen we het super goed in. Dus, ja. En hoe groot is de kans dat jij onderdeel van het team bent? Vind ik altijd een lastige vraag. Want de coach selecteert uiteindelijk? Ja, de coach selecteert. Weet je, uiteindelijk doe ik gewoon mijn best en geef ik altijd 100%. En als dat dan genoeg is om erbij te komen, dan superleuk. Zo niet zou ik dat heel jammer vinden, maar ik ga gewoon mijn best doen. Je statistieken zijn de laatste tijd ook wel goed geweest, bij toch bij de 3x3? Ja, dat wel. Maar goed, je doet het als team. En ik individueel weet ik wat ik kan en ik weet wat ik moet brengen bij het team. En wat ik nu afgelopen, vooral de laatste 2 toernooien, gebracht heb. Wat is dat? Nou, ik was op het WK en het toernooi daarvoor ben ik topscorer geweest van het team. Maar goed, uiteindelijk redden we het daardoor niet. Tenminste, daarmee niet. Maar goed, ik weet dat ik dat kan. Ja. Dus. Wat ga je het komende jaar doen? Hoe ga je je voorbereiden daarop? Hebben we eigenlijk heel de zomer getraind naar aanloop van het WK. Ik heb nu net even vakantie gehad. Gaan we nu weer oppakken. Trainen. En dan moet ik eind augustus gewoon weer naar Spanje. Dus dan ga ik de 5 tegen 5 daar weer oppakken. En dan blijf ik wel in contact met coach, met onze fysieke trainster. Om te proberen dat zo goed mogelijk te combineren. En dan volgende zomer gaan we weer, moet ik weer aansluiten. Ja. Dus het is voor mij net iets ander traject dan voor meiden die nu in Nederland blijven bij het fulltime programma. Dat is de rest van jouw team? Ja, dat is de rest van het team en een aantal wat jongere meiden uit Nederland. Die gaan echt fulltime 3 tegen 3. Die stoppen met 5 tegen 5. En ik heb een andere keuze gemaakt. Maar goed, ik heb in overleg wel dat gedaan met de coach. Dus in principe kan dat gewoon, mag dat gewoon. En ga ik er wel voor. Dus. Ja.